Ken je het verschilmaatje? Dat is de reden 3 in deze biend. Liekele Veenstra die een reanimatiecursus en redde het libben van een oor. En Anouk Heesbeen, zij wil dementerende ouderen een onvergetelijke dag in het museum bezwargen. Maar we beginnen met dwarpen die iets meer dwang kennen voor asielziekers. Want Titus Simonsma, je bent van Dwarpswerk. En je hebben Joert een oproep dien aan alle Frieske dwarpen. Van denk nou eens nooit dat er bij Jimme in het dwarp misschien een plak is van vluchtelingen. Correct. Ja, dat hebben we die gehoord. Je dwarren wel, hè? Want vaak als het over opvang van vluchtelingen gaat, dan is het vaak van ja prima, maar net bij mij in de achtertuin. Nee, dat komt ik omdat mensen vaak alles over in kamp scheren. En dat geldt ik met dit onderwerp specifiek. Want we hebben het over de centrale opvang. En centrale opvang is over het algemeen van mensen die in de statushoudersprocedure zitten. Dus die hebben net de status nog. En waar wij de oproep verdienen in Friesland, is met name voor de statushouders. En die hebben eigenlijk gewoon dezelfde ruggen als Jo en ik. Vluchtelingen die je gewoon blauwe maaien. Precies, want die hebben de procedure troroen en die ben geruchtig om gewoon in de wending te wijnen. Ja, toch is het altijd een gevoelig thema. Denk je wel dat er genoeg draagvlak voor is? Dat denken wij van wol. Wij hebben een ontmoeting gehad met verschillende partijen, waaronder ik de taskforce in Friesland en ik vluchtelingenwerk Noord-Nederland. En daarin hebben wij proberen om in ieder geval een beetje temperaturen in de samenleving om te zien of het draagvlakken nog hier. Ja. En dat hebben wij wel merk bieden. Ja, maar nou is die tas erin van vluchtelingen, die is zo oegrieselijk grut. Hoe kunnen wij nou als Friesland met al die Lietse dwarpjes, hoe kunnen wij nou daar een oplossing voor bieden? Ja, nou, je krijgt wel wat een technisch verhaal, maar ik ken er net al ontkomen. Precies, het zo eenvoudig mogelijk worden. Ik zal een poging doen. Als ik in grote stappen doe en ik sla wat oer, dan jerk ik het graag. Er binnen ongeveer 54.000 vluchtelingen in de centrale opvang. Als ik heel grote stappen doe, binnen ongeveer 13.100 die alleen nog in de procedure, die de procedure dus troroen ha. En die zitten nog steeds in de centrale opvang. Eigenlijk zoen die uit de centrale opvang matten en gewoon in Wenten wijen. En ik had toen cijfers in heel Nederland. En hoeveel bent er dan in Friesland? Weet nou, je dat als je rekenkundig rekent, dan ben het ongeveer 15 tot 2000 mensen. Nou, het zou toch als samenleving mooi wezen dat wij daar een oplossing voor hebben als Frieske dwarpen onderling en met name het platteland. Ja, want gewoon Frieske dwarpen, die zijn al begonnen. He, ja. Er zijn Fabielden Wiewert, die had een tjerke had een hoes gekocht. Bitgum, nevens mij, of Jorwert, die had plan. Ja. En in Wolvergeer, daar waren je asielziekers in een leegstaand kwalgebouw. Correct. De families wonen nu een week in Wolvenga. Sommigen voelen zich al helemaal thuis. No, بالعكس قبل ما هو يعني نكون عايز هو مداري بربع حاسين مش مداري برطة طبعا انه داي نفسي من تمي انه نيفي او سكريبو مول وملل ودار بس بداري ازوت مفار انه دارتي من كافمي خالدين جامعة انه هولندي انه تين ساعد ما كان Heeft u er iets van gemerkt? Nou, nagenoeg niets. Nee. Nee. Dus wat dat betreft, ja, ik denk ook dat er niet veel zal veranderen. We zullen ze op straat tegenkomen als ze naar het dorp gaan, wat boodschapjes doen. En dat heb ik nu al. Gisteren zijn ze voor even wezen lopen. En dan zie je inderdaad een paar onbekende gezichten. En dan denk ik, nou, dat zouden ze dan wel kunnen zijn. Ja, dat waren trouwens beelden van één vandaag. Maar dit is een beetje het idee. Ja, correct. Ja. Maar wat had het dwarpen dan zelf, jongen? Nou, het verriekt de samenleving, natuurlijk de lokale samenleving, omdat er met name vluchtelingenwerk zelf actief is. Je moet je voorstellen, je hebt eerst in grote centrale opvang wennen en vervolgens kom je in de maatschappij. En dat is natuurlijk over het algemeen een vreemd geheel, want ja, de NUON, je moet er begeleid worden door vrijwilligers. En die hebben daar ik wel idee bij in de Friese samenleving, in de dwarpen zelf. Ja, maar die vluchtelingen, ik bedoel, willen die het zelf ook wel, zitten die net volle lever in de stad? Dan zit je aan zijn in Wieuwen, daar hebben ze mij alleen nog maar een squalla en het is een supermerk. Ja. En mummies. Ja. En mummies. Mummies. Dan kunnen ze daar ook een beetje in. Ja. Nou, dat zo'n je zou zitten. Natuurlijk is het zo, de ene voelt zich beter in de stad als de oren. Maar ze hebben geen auto. Het is er zijn praktisch, nee dat klopt, maar er zijn praktische zaken die van een deel op te lossen binnen. Maar het is XA,
ja, wij wijnen hier ik op het platteland. En waarom wij wijnen hier ik op een tevreden manier als het goed is. Maar is Elst-Dwarp wel geschikt hiervoor? Nou, er zijn wel een aantal randenbetekenissen hebben wij vorige week. Wat is de belangrijkste? Nou, in ieder geval dat er goede contacten is en het vluchtelingenwerk de begeleiding goed rondkrijgen. En zeker in het eerste jaar hier van de vluchteling. Oké, op zo'n april. Dan kunnen het dwarsbelangen die je meer van witte wollen terjochten op een informatiebijeenkomst in Jorwert. Dank. Graag gedaan. We zoeken aanstek weer eventjes bij de bunkers op Skielge. En deze keer het plak dat broekt toch de Duitsers als film- en feestzeel. De kans om mij een hartstilstand te oerlibben is in Friesland een stuk lietser als in de andere provincies. En dat komt omdat de ambulances hier vaak net op die het wijzen kunnen. En dus is het wichtig dat jou en ik reanimeren leren. En Liekele, een van de mensen die al die cursus die het, dat bist jou. Ja. Wanneer is nou het gevoel, ja, ik wil die cursus, dat wil ik gewoon doen? Nou, een slim ongeluk op mijn werk heb ik een beetje het gevoel van ja, ik heb een machteloos gevoel. Ik hoor die man, die kon ik net helpen, die is helaas verstomd. Maar dat joeg mij een gevoel dat ik denk, ja, als het nou de volgende keer weer eens een keer gebeurt, dan wil ik wel gewoon weten wat ik doen moet. Maar toen kwam het in ieder geval heel dichtbij. Toen kwam het heel dichtbij, ja, absoluut. En toen viel dus die eigenlijk machteloos. Ja, nou en toen ben ik zeg een vreetje van, nou, ik kan eerst BHV'er worden. Maar dat viel net alsof ik zeg maar genoeg informatie kreeg hier. Dus toen ben ik EHBO-opleiding begonnen. En ik direct na dat ik daar claimen wie heb ik me toen opjoen bij Hartslag Nu. Dat wie toen correct, ik denk een jaar hier of zo weer dat lanceert. Maar dan moest even uitlezen, Hartslag Nu, wat is dat correct? Hartslag Nu is een landelijk systeem waar wat aansluiten is bij de meldkamer. En daarin dan moet je dus je reanimatiepapieren moet je hebben. Je moet je aanmelden bij de ambulance, het ambulancebedrijf zeg maar, in je regio. En dan kun je in een maar een sms krijg je dan op een aantal adressen waar je wien kon je een sms krijgen in een straal van 1 kilometer om een slachtoffer heen. Kon je dan een oproep krijgen om direct naar een slachtoffer te gaan of naar een AED en dan naar het slachtoffer om te reanimeren. Ja, dan heeft dus die cursus aanmelden bij hartslag.nu of hartslagnu.nl en dan krijg je in één keer een melding en dan is het serieus. De schrikt de eerste keer helemaal wezenloos. Schrikt idee, hoe zeg je? Nou, nee, dat net. Oh, gelukkig. Nou, zoals is die hartslag, de veelste wel. Ja. Want even de situatie schetsen, want dan krijg je dus een melding op die telefoon, en dan krijg je een adres, en dan bel je aan in een totaal vreemde omjouwing. Nou, mijn eerste melding en toen wie in de hulpdiensten steeds eerder als dat ik er wie. Dus ik kon onverrichte zaken weer naar huis. Maar dan komt op een gegeven moment komt in jou bij de familie Willigers. Ja, en toen wie ik wel de eerste. En, hoe ging het? Nou ja, ik roen in het park en ik kreeg dus de melding op het telefoon. En ik stieg eigenlijk in de stritten waar ik wezen moest. Dus ik moest een 300 meter sprinten en toen wie ik er. En wat trof dan aan? En tegen door. Dus ik heb aanbellen en toen die Gerda die hielpen. En toen ik me voorstelde dat ik burgerhulpverlener wie en dat ik een reanimatiemelding hier ook bij het goede adres wie. En dat wie zo. Dus ik ben naar binnen gegaan en toen ik binnenkwam, toen lag Herman die lag al op de grond. Dat hier zijn zoon die hier had dienen. En dan beginst? Nou, zijn zoon die weer bezig. Dus ik dacht, nou, misschien is er al een burgerhulpverlener, dat we het moois bij. Dus ik zei van, nou, mag ik die helpen of mag ik die oornemen? Hij zei, ja, ik heb geen idee wat ik doe. Ja, kom maar. Dus ja, toen ben ik losgegaan. Ja. Ken je hem trouwens, jongens? Ken je hem reanimeren? Kist u dat? Nee. Nee, ik zelf ook net. Nee. Ik heb wel reanimeren. Jou kun je reanimeren? En wij als stichting hebben ik dus aanmeld bij... Hartslagnu.nl. Ja, hartslagnu.nl. Ja, want de zorgverzekeraar de Friesland, die wil ook het belang van reanimeren Sjen litten. En die had nou ook een documentaire maken en ik heb even een lietstukje van Sjen.
Het is toch een apart stukje dat hij iets gedaan heeft waardoor ik hier nog kan zitten. Als hij dat niet gedaan had, weet ik niet of ik hier nog was geweest. Ik was een week uit het ziekenhuis. Toen heb ik tegen Gerda gezegd, ik zei, nu wil ik naar Liekelen toe. Ik zei, ik wil hem ontmoeten. Ik wil zien wie mij gereanimeerd heeft. Nou, toen hebben we bij hem aangebeld. Hij was thuis. En hebben we even met hem gesproken. En hij was duidelijk geëmotioneerd dat ik nu zo voor hem stond. En dat hij dus eindelijk een beeld had bij iemand die hij had gereanimeerd. Ja, als ik erover nadenk en als ik er nog weer over praat. En dat gebeurt natuurlijk nog zeer regelmatig. Dat we erover praten en dat ook de rol van Liekelen dan weer naar voren komt. Het is toch heel speciaal. Het is ook iets wat je altijd zal blijven waarderen. Ja, dit wie Herman, de man die sto redden heeft. Nou, ik heb er om mij geholpen. Dat is toch mooi geholpen? Ja, natuurlijk. Ja, ik bedoel, ambulances en maar goed, als precies. Hier stond in het west, dan hier Herman direct net meer west. Nou, dan hier er een minder uit. Ja. Hoe komt zo dan thuis? Hoe is dan die ontlading als het weer thuis komt? Is er dan sprake van euforische stemming? Of? Nee, er is toen ik naar buiten ging, toen ik wie sloopt. Ik zeg recruiters of ik een hele marathon draag hier, zonder conditie. Dus ik ben een hoerster sloft. En toen ik thuis kwam, toen jerden we de ambulance voorbij komen. Ja, en dat was wel even een moment van, goh, nou, zou die nou al naar het ziekenhuis gaan? Dat zou mooi wezen. Ik kan me voorstellen dat het een grote ontlading is van spanning. Op dat moment is het nou gewoon heel erg in, want ja, als die cursus die is van EHBO, dan wist op een gegeven moment wel van ze brengen je een paspoort als je ritme hebt. Maar dat wil nog net zeggen dat het al goed gaat komen. Maar goed, toen ik één keer thuis kwam en dat yes, ja, dan komt er een adrenaline vrij. Alles prikkelt en het zit in die eer en in tjen. Ja, dat is een heel apart gevoel. Wat betekent het voor jou dan dat je nog altijd wel contact hebt, mooi Herman? Dat vind ik heel erg fijn. Ja, dat is... ik denk voor zowel Herman en Gerda en hun zoon als voor mijzelf en mijn vrouw. Ja, die wie er ik op afstand wel bij. Het jouwt een stukje. Je bent op je zat dicht bij elkaar geweest. Dat is net iets wat je gauw veert. Zowel zij net als u net, als wij net. Ja, en jou me waarom hoe belangrijk het is dat je reanimeren kan. Hè? Want onder deze tafel 50% kennen dus. Er is dus werk aan de winkel hè, voor u. Maar snel op cursus, dacht ik. Snel op cursus, ja. Het is net alleen nog de cursus. Hè. De cursus alleen nog, daar krijg je geen meldingen van. Dus het is, ik wil dat wel even duidelijk zeggen. Het is heel goed dat er inderdaad cursussen dingen worden. Maar er zijn eigenlijk 4 miljoen mensen in Nederland die reanimeren kennen. En er zijn ook 93 en een heel 1000 mensen die zich aanmelden. Dus ja, dat is nog geen 2,5%. Dus de mensen die reanimeren kennen, die moeten zich ook aanmelden. En geef er in ieder geval een tijd. Als je net reanimeren, kan je wel heel veel budget voor de eventuele mensen die ze vinden. Omstanders en dat is toch ook wel wichtig. Absoluut. Voor de verslijnde documentaire en voor meer informatie over de app Hartslag Nu kun je nou zien op de website devriesland.nl/hartveilig. Een van de meest opvallende bunkers van de Tigerstelling op Schielge is de zogenaamde kantinebunker. In dit baksteengebouw Boppe de Groen houden de Duitsers geerkomsten. Het is een van de eerste bunkers die het opknapt is door de vrijwilligers van de stichting Bunkerbehoud ter Schelling. Zocht naar deel 3 van ons riegen over het opknappen van de bunkers op Schielge. Zondag hier, na de Tweede Wereldoorlog, liggen er nog heel die grote betonnen kolossen in het duin van Schielge. Een grutpad jet bij de Tigerstelling, een bunkercomplex van de Duitse Luftwaffe die de luchtboppen het water afspeurde met een radar op zoek naar allieerde bommenwerpers. 4 bunkers binnen iepen van publiek. Ja, we staan hier voor de voormalige kantinebunker. De Duitsers die gebruikten hem als een kantine voor hun personeel hier.
Daarnaast hebben ze hier hun feesten georganiseerd en ook filmavonden, hun propagandafilms. Nou, toen we hier voor het eerst binnenkwamen, toen was het hier een gigantische bende. Het was, het is in de jaren nooit meer onderhouden. Het was zwart. Beide kanten hingen de spinnen, die waren zelfs helemaal ingekapseld. Zo lang hingen ze er al. Het plafond, allemaal schilfers met verfschilfers, dus dat hebben we helemaal handmatig moeten afsteken. Nou, hier hebben we dus een paar vitrines staan met onze bodemvondsten. Met name deze twee. Er zijn allemaal van onze vrijwilligers die lopen met een detector rond en die vinden hier en daar wat. Toen ik stopte met werken, dat duurde nog geen 1,5 maand, toen stond ze bij mij op de stoep. Want ze zochten nog een penningmeester. Ja, dan kom je hier in dat wereldje te kijken en je krijgt de rondleiding zelf. En dan het stukje geschiedenis en dan begin je enthousiast te worden. Het is toch een onderdeel van de geschiedenis geweest. Wat er ook gebeurd is, we willen toch die strijd die hier op deze stelling uiteindelijk in die bunkers geleverd is, dat willen we toch weer in beeld brengen bij de mensen. En dat is, zoals ik zeg, is daar enorm veel belangstelling voor. En iedereen die wil het verhaal graag horen. Het is gewoon leuk om hierbij betrokken te zijn. Het heeft een stukje historische waarde. En als je ook ziet hoeveel waardering je krijgt van iedereen, dat is gewoon, daar doe je het ook voor. Hè? Je kan ook de hele dag binnen achter de geranium zitten, maar zo zit ik niet in elkaar. Ja, en mooi. En dan zit de verdedigingsbunker van de Tigerstelling centraal. Dementerende meesken, een onvergetelijke dag in het museumbezwartje. Dat is de achterliggende gedachte achter het project Onvergetelijk. Nijwieke starten ze in het museum Drachten. Maar dit is de speciale rondleidings en een van de betinkers is Anouk Heesbeen. Anouk, welkom. Dankjewel. Jij werkt in het Stedelijk Museum in Amsterdam. Klopt. Daar zijn jullie al begonnen met deze rondleidingen. Ja. Vertel eens, wat houdt het dan eigenlijk in? Het zijn speciale interactieve rondleidingen voor mensen met dementie en hun mantelzorgers. En het doel van het programma is eigenlijk om deze mensen gewoon een inspirerende en ontspannen middag in het museum te bieden. Maar wat doe je dan? Kijken naar 4 of 5 kunstwerken in 1,5 uur tijd. En we gebruiken het kunstwerk eigenlijk om gesprekken met elkaar te voeren. Dus het is niet zozeer wat het museum over dat kunstwerk kan vertellen, maar meer wat de deelnemers over dat kunstwerk kunnen vertellen en wat het bij ze oproept. Even kijken. Graag. Welkom hier allemaal bij Onvergetelijk Stedelijk. We gaan een paar kunstwerken bekijken. Ja, ik kom hier vaak. Ja, zie je. Ik vind het helemaal opgelegd. Heb u nou ook een beetje het gevoel dat je dan even lekker opleeft? Ja, dat weet ik maar. Want het is allemaal van die heerlijke dingen die er op je afkomen. Mooi hoor. Als jullie hier naar kijken, wat is dan hier, denk je, wat er gebeurt? Wat vindt men hier leuk om te doen? Nou, mag ik er komen? Ja, je mag, als je het schilderij maar niet aanraakt, mag je van mij alles. Dit lijkt net een kattenkop. Oh, hier? Ja. Ja. Wil je weten wat ik erin zie? Nou? Ik zie een mevrouw met heel veel rokken die ze omhoog duwt. Oh, dus hier zien we haar blote benen. Zo'n benen, ja. Ja, we hebben even een indruk van wat het dan precies is. Ja. Helpt dit? Wat doet dit met de mensen? Wetenschappelijk is het aangetoond dat het de kwaliteit van leven van deze doelgroep heel erg bevordert. Dus mensen hebben meer zelfvertrouwen, voelen zich meer ontspannen en voelen ook meer sociale steun. Oh ja? Dat is dus wetenschappelijk aangetoond. Mijn oma heeft zelf te maken met geheugenproblemen. En ik heb haar zelf ook samen met mijn vader een keer meegenomen naar een onvergetelijk rondleiding. En toen zag ik ook wat het met haar persoonlijk deed. Wat zag je? Ze had een tijd lang even geen pijn
pijn meer in haar handen, waar ze eigenlijk heel erg veel last van heeft. Ze zei, nou, ik heb de hele middag mijn handen niet gevoeld. En aan het einde van de rondleiding geven we altijd een aanzichtkaart mee met een afbeelding van een van de kunstwerken die we hebben besproken. En die staat nu op haar nachtkastje. En ik was laatst bij haar in het verzorgingshuis. En zegt ze, ja, het is zo'n mooie afbeelding, hè? Ik word zo blij van als ik er naar kijk, maar ik weet niet meer precies waar ik hem vandaan heb. Maar het blije gevoel dat ze had tijdens de rondleiding is blijkbaar wel aan die afbeelding blijven hangen. Ja, want ze worden er dus gelukkiger van. Ja. En de kwaliteit van leven gaat erop vooruit. Ja. Je kan ook zeggen van, ja, ze zijn het straks ook weer vergeten. Ze zijn het straks inderdaad, je ziet aan mijn oma dus dat ze niet meer precies weet wat ze daarmee heeft gedaan. Maar dat het gevoel en de sfeer, die kan urenlang tot dagenlang blijven hangen. Dus als iemand een hele positieve ervaring heeft, dan heeft dat ook gevolgen voor hoe de rest van de dag en misschien ook wel de rest van de week verloopt. En dat zie je ook dat dit programma dat tot effect kan hebben. Ja, dan geef je zelf... Nee, zeg. Maar is dat een afleiding? Doe je dan uiteindelijk dat om een afleiding te hebben? Ja. En vervolgens op een ander spoor te hebben? Dat ze dan daarna weer verder gaan met het leven? Zodat je dat niet helemaal kunt herleiden? Nou, wat we zelf merken is dat het een activiteit is waarbij mensen weer even intellectueel gestimuleerd worden. Ja. En het is iets wat mensen ook samen kunnen doen. En je ziet vaak dat er activiteiten zijn voor mensen met dementie en activiteiten voor mantelzorgers. Maar weinig dingen die je samen kan doen, die niet per se om die ziekte gaan, maar waarbij het programma wel helemaal ingericht is op de behoeften van de doelgroep. En de metingen die ze met het wetenschappelijk onderzoek hebben gedaan, zijn echt direct ook na de rondleiding. Dus je haalt ze uit de situatie weg. Ja, en even weer intellectueel gestimuleerd. Sociale interactie, de kans om je ervaringen te delen. En dat is wel heel waardevol voor als je leven eigenlijk helemaal in het teken van die ziekte staat. Want het is niet alleen voor de ouderen, het is ook voor de mantelzorgers. Precies, ja. En dat is een heel belangrijk aspect, denk ik, aan dit programma. Wat ik zelf vaak terughoor van de deelnemers, is dat ze het heel fijn vinden dat ze weer even mee kunnen doen aan het gewone leven. En dat het dus even niet om die ziekte draait. Kijk, dementie heb je niet alleen. Ja, één persoon krijgt de diagnose, maar de hele familie en de hele omgeving krijgt ermee te maken. Het is gewoon heel fijn dat je dan weer even als mens met elkaar in contact kan komen. En wat iedereen volgens mij kan, is kijken naar kunstwerken en dat kunnen beleven. En daar is het programma echt op gericht. Wordt er dan ook gekeken naar wat voor kunstwerken het zijn? Bepaalde... Ik kan me voorstellen dat bepaalde schilderijen wel dat je er bijna depressief van wordt. Ja. Alleen fleurige schilderijen. Nou, daar kun je dus eigenlijk helemaal niks over zeggen. Ik heb 1 keer zelf een rondleiding gegeven waarbij een schilderij waar heel veel bloemen letterlijk op stonden, dat iemand daar heel emotioneel op reageerde. En dat juist een schilderij met een heel heftig onderwerp over de Tweede Wereldoorlog, dat daar eigenlijk een heel vrolijk gesprek over op gang kwam. Okay. En ik zeg ook dat mensen met dementie zijn ook gewoon mensen. En iedereen komt met zijn eigen verhaal naar het museum. Eigenlijk kun je alles doen, alles laten zien, zolang je daar als rondleider denk ik comfortabel bij voelt. Ik denk dat dat de belangrijkste voorwaarde is. En een van die rondleiders, dat ben je zelf? Ja. Hoe was het om te doen? Ja, fantastisch. Het is een ontzettend leuke groep om rond te leiden. Je merkt dat je op een heel persoonlijk niveau contact krijgt. Dus als je mensen heel oprecht bejegent, dan krijg je dat ook heel snel terug. En door de manier waarop dat we de gesprekken inrichten, krijg je ook heel snel dat mensen persoonlijke verhalen gaan vertellen. In Drachten, dus waar we straks het programma ook gaan doen, hebben we nu al een paar proefrondleidingen gedaan. En er was een schilderij waarop heel veel paarden te zien waren. En toen kwam een vrouw met een heel verhaal over dat ze vroeger dus bij de Amish was geweest in Amerika. En hen daar dus met paarden en koetsen en hoe dat dan precies ging. Nou, ze was ruim 2-3 minuten aan het woord. En dan, ze kon toch dat verhaal weer even kwijt. En dat kunstwerk riep dat dus op. Ja, mooi. Ja. Goed initiatief? Ja, prachtig. Ja. Ja, toch? Ja, want het is dus nou al in het stedelijk, in Amsterdam. Precies. En ook in Eindhoven doen jullie het al. Ja. Het is overgewaaid uit Amerika. Ja, klopt. Maar dus nu straks naar Drachten. En daar ben jij dus ook nadrukkelijk bij aanwezig. Ja, ik ben nu de afgelopen 2 maanden bij Drachten werkzaam geweest. Dus vanuit het stedelijk brengen we het programma nu naar 10 musea door heel Nederland. En Museum Drachten is het enige museum in Friesland waar we komen. En ik ben er dus 2 maanden geweest om de rondleiders te trainen, de vrijwilligers te trainen in de omgang met de doelgroep, communicatieplan maken. 11 maart wordt het gelanceerd en vanaf april gaan we echt de rondleidingen geven. En misschien meerdere musea in Friesland? Als daar uiteindelijk interesse voor is, dan is dat zeker een mogelijkheid, ja. Ze kunnen zich bij jou aanmelden? Nou, dat weet ik niet, maar ik denk, vanuit Museum Drachten kan er dan ook zeker hulp komen. Oké. Dat is ook een heel mooi museum. Dat is het absoluut. Museum Drachten. Ja. Ook de locatie is fantastisch. Ja, is echt fantastisch. Ja. Overmaat, dan is de officiële kick-off van het project Onvergetelijk in Museum Drachten. Ons vier, Tiege dank, alliëren. Voor nog een hele gezellige jong. Dag.
Ja, daar ben ik weer. Want morgen in Bient is Wietse Visser met de gast. Maar je mediarubriek. Geen idee werd hij door haar zil. Maar het zal vast een goed verhaal wezen.